Nou, daar is er weer een album. Het heeft even geduurd, want hier zit echt heel veel werk in. Nog meer werk als in mijn kerstalbum. Dit is de papierserie van Valentijn. En die heb ik dus eind januari al gekocht. Maar ja, omdat ik natuurlijk ook niet iedere dag knutsel, heeft het even geduurd. Maar hij is af. Het is ook niet echt een album. Dit heet een folio, omdat, ja, waarom, dat zal ik dadelijk wel laten zien. Hier zitten schuthartjes. Als leuk extraatje. De zijkant. Allemaal hangertjes die met de liefde te maken hebben. Maar verstopt mijn eigen stickertje dat ik hem gemaakt heb. En de achterkant is gewoon glad gebleven, omdat hij daar natuurlijk het meest op ligt. Dan hebben we hier de sluiting aan de voorkant. En waarom noem je dit nou niet een album? Omdat dit eigenlijk bestaat uit maar 4 pagina's. En op die pagina's, daar bouw je alles van op. Met het papier. Alles is dus weer helemaal zelf gemaakt. Eerst alles bekleed, het karton gesneden, met papier bekleed. Nou ja, je ziet, er zit gewoon heel veel werk in. Klappen we hem open. En dan zie je dus dat het echt maar 4 pagina's zijn. De eerste pagina. 2 tags. En die tags, die zitten hier. Omdat ze dit tegenhouden. Zodat dit niet open kan klappen. Hier kan je een foto van jou en je geliefde in doen. Ik heb gewoon even een kaartje erin gedaan. Klappen we hem open. En dan zie je dat er ook genoeg plek is voor foto's. Ook hier weer. Een kaartje. Wat hierin past. Klappen we hem verder open. Kan je ook weer een foto op kwijt. Je kan wat opschrijven. Datums die je op kan schrijven voor jezelf. Belangrijke datums met betrekking tot de liefde. Kaartje. Genoeg plek voor de foto's, zoals ik al zei. Papier is van zichzelf natuurlijk ook alweer heel erg mooi. Kleine tag. Openklappen. Nou, bij de liefde horen natuurlijk ook briefjes. Leuke kaartjes. Die zitten verstopt in het envelopje. Klappen we hem naar de zijkant open. Die kan je ook weer een mooie foto van jezelf doen. Hierachter heb ik zelf een booklet gemaakt. Ook weer met het papier. En zelf lijntjes papier op maat gesneden. Allemaal plaatjes erbij. Hierachter nog iets waar je iets op kan schrijven. En zo heb je dus alles in je album. In je folio. Bij elkaar. Zo. Gaat dit weer terug. Volgende. Dit zit met swingtabs dicht. Kan het ook niet open klappen vanzelf. Maar pas als jij het openmaakt. Hier kan je ook weer dingetjes in opschrijven. Klein booklet. Zo noem je dat. Ik heb het niet zelf verzonnen. Kan je van alles opplakken, opschrijven. Bij de liefde horen geheimpjes. Dus die kan je stiekem hier opschrijven, hier inplakken. Weer een boekje voor belangrijke datums die je graag wil onthouden. En dan hebben we hier de waterval. En in de waterval kan je ook foto's plakken, dingetjes schrijven. Ja, het papier is weer prachtig. Ik was weer meteen verliefd. Weer een geheimpje, een leuk kaartje in een soort envelopje. Ik krijg hem er even niet in.
Zo gaat hij dicht. En het sluit weer met het lintje. Zodat niks open kan klappen. Als je dat niet wil. Hier hebben we tags. Normaal is dit natuurlijk een loze ruimte, omdat dit de rug is. Leuk opgelost met kleine tags, waar je ook weer van alles op kunt schrijven natuurlijk. Wisping tags. Hier een kaartje, waar je weer wat op kan schrijven. En op de achterkant, love you my love. Papier is prachtig, ouderwetse plaatjes weer. Je ziet het hier, envelopje. Ook hier weer iets waar je weer wat op kan schrijven. Oh, hier hebben we nog een. Kaart. Waar je van alles op kunt schrijven. Je ziet het genoeg verstopplekjes. Hier weer plek voor de foto. Hier kan je nog wat opschrijven. En die zit hierin. Die houdt dit weer tegen, zodat het inderdaad weer niet openklapt. Kleine kaartjes. My guy. Kiss me. Alles met de liefde en over de liefde. Dan halen we deze eruit. Kunnen we hem openklappen. Weer plaats voor de kleine foto. Deze pagina is door de midden. Die klap je zo weer open. En je ziet dat er is echt genoeg plek om van alles in te plakken en in te doen. En daarom heeft het ook zo lang geduurd voordat hij klaar was. Want je snapt dat dit niet binnen één dag gemaakt is. Hier kan je weer dingetjes tussen stoppen. Even kijken hoor. Want ik moet terug. Zo. Gaat hij weer terug. Die houdt alles weer tegen. Even kijken hoor. Want. Hoe zat het? Hoezo? Even kijken. Ja, hij zat zo. En dan klap je dit, zeg maar, dat til je even omhoog. En dan sluit het weer. Ja. De laatste. Een kleine boekenlegger. Weer de swing tabs. Klappen we hem open. Nou, je ziet het. Weer genoeg plek. Hier kan je dingen tussen schuiven, opschrijven. Een tag. Love you to the moon. Deze zitten ook allemaal los, dus daar kan je zelf nog dingetjes, foto's of briefjes of wat je maar wil bewaren, ertussen schuiven. Ook hier zit weer iets tussen. Hier zit ook van alles tussen. Dat heb ik nu opgelost met alle kaartjes die zeg maar in het pakket zaten. Maar dan kan je natuurlijk ook je eigen foto's. Klappen we hem omhoog. Hier zit weer een hartje tussen. Kan je weer briefjes of bonnetjes of wat je wil bewaren ertussen doen. Hier hebben we een klein miniboekje. En die schuiven we hier tussen. Als je iets maar voor de helft vastplakt, heb je nog open ruimte waar je iets tussen kan schuiven. Hier kan weer een foto. Deze zit alleen in het midden vast. Dus alles wat er zeg maar tussen zit, dat kan je veranderen door foto's of door briefjes. Ik heb het nu zo gedaan. Weer een envelopje. En twee boekjes waar je weer van alles in op kunt schrijven.
Hier nog een tag. Met allemaal leuke plaatjes. Kan ook schuiven. Zit hierin. Ik denk dat dit zelf een heel geslaagd album is. Ja, ik dacht natuurlijk dat ik het weer niet kon. Maar ja, jullie zien het. Het is toch gelukt. Natuurlijk aan de hand van een voorbeeld. Want zelf bedenk ik dit allemaal niet. De swingtabs weer erop. En het sluit weer keurig. Even kijken. Dit. Klappen we hem dicht. En je ziet het. Het is echt heel dik. En het is gewoon een prachtig album geworden. Ik ben er zelf heel trots op. En die gaat weer bij de verzameling. Op naar de volgende. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.